Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je wordt mij omdenken van Early Bird Country Band. En optredens van Lotte Broersma en band Else Lena en band Douwe de Vries en Merulsa. Is there still love in this home? Or are we just playing house? Is the heat still alive in this moment? Or is the flame burning out? Can't stand waiting, the pain's getting stronger. Is time gonna pull us apart? Still love, still love. Is this still what we wanted? Is still love, still love. I know I still love you, but it's just love still enough. Just walk away, and I will keep trying to stay. Still love, still love. Is this still what we wanted? Still love, still love. I know I still love you, but it's just love. Still love, still love. Is this still what we wanted? It's still love, still love. I know I still love you, but it's just love still enough. I know I still love you. Ja, wat een stem en wat een artiest. Lotte Broersma draait intussen alweer een periode mee. Maar eindelijk komt zeg maar eigen werk. En dat vinden we eigenlijk wel hartstikke mooi. Together met haar band Juwet de gast dus in Noorderwien. Straks praten we even over een screwerskamp in Ibiza. Nou, hoe dat vooral is, dat jaren we aan dus. Dus meer muziek van Lotte Broersma. Kunnen wij nog wel even terug naar een oorgrut talent. Ze komt van origine uit Ljouwerswijn. Ze is richting Rotterdam gegaan. Toen is ze verhuizen naar Tilburg. 2 muziekopleidingen verder. En een groot talent krijgt hier altijd het podium. Dit is Else Lena, live in Noorderwien. Ik ben vaak bang. Bang dat ik te veel droom. Ik kleur de toekomst in mijn hoofd. En als dan iets verandert, doe ik mijn ogen dicht. Leef ik verder in mijn wanen. Verzin ik moeiteloos verhalen. Over dat iemand mij komt halen. En mij dan aan de hand neemt, mijn angst wel voor me meeneemt. We kunnen samen delen. Ik wil mijn angst wel aan je geven. Dat jij hem voor me opbergt. En dan samen met mij weggaan.
Soms ben ik eenzaam. Zij verblijft graag in mijn lichaam. In het midden van mijn borstkas. Schreeuwt ze tot ze naar buiten mag. Ik doe geen oog meer dicht. Want ik ben bang dat ik de mensen meteen wegjaag. Als ik zeg dat het niet goed gaat. De eenzaamheid blijft schreeuwen en groeien met de tijd. We kunnen samen delen. Ik wil mijn angst wel aan je geven. Dat jij hem voor me opbergt. En dan samen met mij wegrijdt. Ik ben het kwijtgeraakt. Dat gevoel van denkeloos doen. Wil minder denken, meer doen. Maar wie ben ik als niemand kijkt? Als ik op niemand lijk. Oh, hou van mij, hou van mij, hou van mij. Ik ben het kwijtgeraakt. Dat gevoel van denkeloos doen. Ik moet het echt alleen doen. Maar wie ben ik als niemand kijkt? Als ik op niemand lijk. Oh, hou van mij, hou van mij, hou van mij. Ja, wauw, wat een uitstraling, wat een stem, wat een talent. Ja, van origine dus uit Ljouwertwijtseburg, dus in Tilburg op de Rock Academie. Straks praten we uitgebreid met haar over ambities, over muziek, over creativiteit. Ze zegt het verhaal van het Friese Symfonieorkest. Ja, die geeft mij een fanfare en een complete dansgroep. Een fantastisch evenement organiseren. Dat stak een week al. Maar daar krijgen we straks wel wat meer inhoud hoor. Eerst maar even het verhaal van Early Bird. Een verneemde en romrofte countryband uit de jaren 60, 70 en 80 uit deze provincie wij. Ian lid is van de eerste bezetting nog hoer. Hendrik Waringa, hij is intussen 79 hier. En hij is met zijn pakers en Maurits vaak op paard. En die Maurits had nog betocht, hebben nog één album opnemen met nog een aantal concerten in het Haske op een jouwer. Al in begin april. Ja, dat soort mannen maar gewoon hun eigen verhaal van. Dit is Early Birds, mij gastoptreden onder andere van Agnes Sambrink. En het verhaal dus van het nieuwe album. Making believe that you still love me. It's leaving me alone and so blue. I'll always dream, still I'll never own you. De band is ontstaan, de oorsprong lag in Aardeboon. Daar zijn wat maten van mij, die spelen alle jaar. Ja, die spelen een instrument, gitaar, basgitaar, Inge zit achter de drums, uiteraard. Ik zit er ook bij, maar ik deed niks. Ik heb wel een blokfluit, maar dat past er net bij zijn ze. Toen dacht ik, verdikke, had ik nou zong, had ik een zanger nodig. Dus, nou, dat was mijn algemene stem, maar dat om. En toen werden er amateurjongen, daar spreken we van soundmix shows, maar toen werd het amateurjongen. Er kwamen voordragen, beatbands, googelaars, solisten, neem maar op. Ik deed daar een versje van Jim Reeves, ik nam gospel, niks mis mee. Supper Time, dat weer in ter Kappelen en ik won daar de eerste prijs, een beker. Nou, dat weer uit de start van Early Bird. En toen ben ik begonnen te zingen. En we hadden al je nummers van Jam Reeves hast. Maar we gingen oorlog heen, al je bekers, medailles en oorkondes en weet ik het. Mooie juryreporten erbij. Tot op het moment hebben we het wat uitbreid en gaan we naar bruiloften, feestjes. Het wat een beetje professioneel, wist je wel? Wij zijn begin 2024 ben we begonnen. Ik kreeg een beetje het idee van, ik zou toch graag nog een keer een album met uw spaken op willen nemen. Mijn eigen materiaal. En ik heb dat ideetje voorsteld en Paken zei wel van, het wordt wel meulig voor werk, maar we gaan ervoor.
Dus ja, wij hadden archieven uitspit. Wij zijn van alles trokken. Ik had 60 jaar historie. Heb ik eigenlijk trulle handen gehad. En ja, wij hadden een selectie uitmaken van vestjes die nog net uitbracht wien, die al wel heel skoft op de planklijn. Nou, en dat hebben we besloten van, nou, dan maken we maar wat van mij hier. We gingen stikken wat nummers en toen zei ik, zeg maar, er moet nou wel wat wezen. En Mouders sneupte alle steeds in het archief om, ja, ik ga hier nou een vestje. Oh, ja, dat is dat, hoe weer de melodie geweest. Oh, ja, zo. Dus we hadden 12 nummers en een eigen nummer van de Mouders erbij. Ja. Hoe heet het dan? Good Old Country Songs. Een beetje ja, het is bin ouderwetse country vestjes. Ja, het is hartstikke leuk. We hadden maken met de oude band. We hadden een vriend benaderd. En iedereen weer dol enthousiast met dit project te gaan ondernemen. Dus dat ben wij bij Oyo Sound Studio in Lauwert-West. Daar hebben wij het opgenomen. We zijn een week in de Studio West. En we hadden een prachtige tijd gehad. En het is hartstikke leuk weer.
Ja, toffe nummers. Ben Rulsa, onthoor die namen. Singer, songwriter. We gaan even naar de band. We hadden alleen maar zoen aan het begin van het programma. Het leuke van Lotte Broers, maar is, die is er altijd, maar ze dan doekt ze weer op en dan komen er weer singles uit. Ik denk, oh ja, Lotte, kom maar even Del en neem een band mee. En mooie nummers, Lotte. Leuk dat je er bent, jongens. We praten straks nog even een piepvol. Hoe is het met jou? Ja, best. Ja, ik ben er weer, hè? Nou, dat bestaat eigenlijk nooit voort. Maar dan eerst komt er weer 2 singles vanuit en dan denk ik, ze zit er weer. Ja, maar dan wel voor het eerst echt eigen singles. Hè? Dat had ik nog nooit jaren doen. Dus ik denk, nou maak ik naar Willem. Ja, altijd welkom. Dankjewel. Wat wie de aanleiding? Het broest weer, het prikkelt weer, de worst wordt waan? Ja, eigenlijk al heel lang. Maar de aanleiding is, ik ben vorig jaar of rond november naar Ibiza geweest. Net samen op vakantie. Ja, ik dacht vreselijk. Klinkt als een lekkere vakantie, wie het eigenlijk wel. Maar dat wie een songwriting retreat. Dus ik ga daar een week lang muziek schreeuwen. Met 2 coaches, Bertolf Lentink en Diederik Nomden. Niet tenminste. Niet tenminste, dus ik dacht, daar wil ik wel heel graag heen. En daar ben ik in nummers uitkomen. Onder andere 2 die goed spelen. Nou, we hinden al behoorlijk heeg in schat, maar het wordt dus nog beter na zo'n weekend, of niet? Nou, ik ga nog nooit in mijn leven eigenlijk echt nummers schreeuwen. Dus ik ben hier al heel blij mee dat dit lukt is. Maar wat voor wereldgang de variëren dan? Nou, voor mij is het alleen ik ga muziekopleiding doen, maar nooit echt muziek schreeuwen. En ik samen met orenmuzikanten schreeuwen wel heel leuk. Dus daar ben ik gewoon een hele leuke nummers uit. Ja, maar dan komt je al hier met bands en dat is mij. En dan zit we in een koor en dan best wel leadzanger. Maar nog nooit echt het gevoel van, dit is goed genoeg of zo. Of ik wil verder gaan. Nou, dat vind ik wel een soort coverband te zijn. Hè? En het is wel heel leuk om dan... ik dacht wel, het wordt nou wel een moment dat ik even wat van mezelf kom. Dus vandaar. Ja. Ja, 2 nummers binnen, 2 singles eigenlijk. Ja, klopt. Ja. Zit er nog een verhaal achter? Ja, zeker. Los van het Ibiza dan? Ja. Nou ja, ze zijn beide derde scrum. Maar de ene is scrum aan mijn neef. Wieberen Broersma, staat hier ook. En de andere is scrum aan Paul Jonah, zeg ik, hè, als artiestennaam. Ja. Dus die haak je op beide mijn naam. Binnen 2 duetten worden eigenlijk. Moet ik een keer mee praten? Goed, we beginnen even met Paul. Hoi Paul. Hoi. Waar is Paul en wat doet Paul? Waar is Paul? Ja, ik woon in Arnhem, dus vrij ver van Friesland vandaan. Ja. Maar, en dan was kom maar even naar jouw taak, eens even spelen. Ja, je vertelt het al. Even spelen, ja, dat komt goed. Maar ik ben een dagje aan het rondhangen. Dus. Je zit in meerdere bands of solo? Ja, op dit moment doe ik solo als singer-songwriter. En daarnaast heb ik nog een akoestische band waar we vooral covers mee doen. Oké. Ja. En dan kom je haar tegen? Ja, op ja. Zullen we samen een nummer uitbouwen, schrijven? Hoe werkt dat? Ja, nou ja, in dit geval was het dus inderdaad echt in opdracht op een dag in Ibiza waar we dit nummer hebben geschreven. En dan ontstaat het gewoon uit een gesprek en dan beginnen we ergens en dan ontstond dit. Niet alle nummers gaan ergens heen, maar deze was wel echt, dachten we al gelijk van, nou, dit moeten we echt opnemen. Klinkt als een leuk muzikaal avontuur. Ja, absoluut. Ja. Ibiza, Friesland, bijna wel exotisch, toch? Nou ja, het is hier wat kouder dan daar. Ja, ik vind Friesland bijna nog exotischer dan Ibiza. Dus, hou dat vol. Goed, nou, dan geven we even een familieconnectie. Ja, daar zit ik een man, daar zit ze. Mooi dat er even best. Willem, goeie. Best verste bassist? Nee, absoluut niet. Nee. Ja, ik ben wel verste bassist, maar net van deze band. Nee. Dus maar leuk dat er een bij bent. Lotte zei, hij met mij. Nou, ik zei, wat mast mij zo nou het zak? Maar ze zei, nee, dat vind ik leuk, want hij had dat ik spelen in de studio. Het is opname bij mij in de studio. Ah, mooi, dat ik even mij ben. Ja, leuk man. Ja, wij worden oldschool. Ja, goed. Maar dan gaan we even naar de neef. Yes. Ja, al lang in de muziek? Nou, net professioneel, maar ik speel wel van mijn 15 gitaar. En eigenlijk de laatste, ik denk 5 jaar hier, dat ik mijn Lotte regelmatig even optreed. En dat vinden we eigenlijk zo leuk. En ik werk mij naar Ibiza, terug Lotte. Maar een gezellige boel er zijn. Ja, precies. We gingen gewoon met iedereen die Lotte koert, die kreeg mij, liep het hoor. Maar nee, dat was een hartstikke mooie week. En Lotte die attendeerde mij erop. En ik dacht, dat is hartstikke mooi om het examen te doen. We een hartstikke goede klik samen. En om dat muzikaal daar ik om te gaan. En daar is onder andere dit nummer ik uitkwam. Ja. En dat vonden we hartstikke leuk beide. Om te doen, zo samen scrollen. Ja, ik denk me toch een paar. Want de stap in het vliegtuig komt in een hele andere situatie te wonen. Er zitten een paar kanjers van songscrewers. Ja. Ja, dan maar kwats ik maar krijg vallen. Ja, precies. Dat is aan de ene kant best wel spannend. En aan de andere kant is het een avontuur omgaan. Ik hartstikke leuk. Ja. En kun je het er gewoon ondergaan. En het is een hele fijne setting. Het is mooi waar. Mooie villa. Ja, en ik tiert zat. Hè. Je bent er een hele week. En natuurlijk hoop je dat er iets moois uitkomt. En dan ga je samen zitten. En dan lukte dit in een dij behoorlijk. In een dij? Ja. Where I belong.
Yes. Nou, mooi man. Goed. Wauw, wat een leuk verhaal. Ja, toch? Ja. Ja, dat zou je net iedereen in je vest geschroten. Nee, en zeker net op Ibiza. En dan heb ik nog Friesland erbij. Band, hij heeft mij een keer meedoen. En die moet aan altijd mee, of net? Nou, ik denk net dat dat wil. Nee, hè? Nee, ik denk het net. Ik denk het was mongel is. Ja. Soms probeer ik hem even mooi te krijgen. Maar... Wat ben de plan hiermee? Nou, hiermee, deze noemen ze me beide nou uitbracht, die ik hier moet spelen. Dus, Of zo wat airplay neem ik gewoon. ja, ik hoop dat mensen het zo draaien en leuk vinden. En ik wil wel terug. Dus ik mag er net te volle zeggen, maar er komt nog wat aan. Oké, neem ik een aan. Dus energie, huppa. We gaan ervoor met dat gevoel. Ja, en dit hier gaan we weer naar Ibiza. En dan... Er komt meer. Is Westkroon. Ja. Ik zou zeggen, nou weer op stroom. Maar Nee, we gaan Westkroon. Ja. Dus, dat is leuk. Ja, goed. Ik ben blij dus de best mij die hele band. Dank. Alle jaren. Fantastisch. En ik let ze net gaan. Nog een keer. Live in deze studio. Lotte Broersma. En band, zal ik het zo zeggen? Helemaal goed. Dankjewel. Some days my head is full of worry. Feels like I need to make a change. There's a whole world just around the corner where maybe I could find my place. 'Cause when I think about tomorrow, it won't be the same. And when I finally got that feeling, this is where I belong. Lost in the life I'm used to knowing, stuck in the ways I used to know. But I'm sure whichever way I'm going, this is the way I need to go. 'Cause every piece of me is saying it won't feel the same. And when I finally got that feeling, this is where I belong. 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 No more waiting and I wonder if there is more to life than this. And no more fear of the unknowing, just need to find out what it is. And I know it won't be easy, but I'm ready now. And I finally got that feeling, this is where I belong. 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 Don't be scared to get through it. No looking back or staying in the past. Chasing every dream and embrace it, and your light will shine. This is where I belong. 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 This is where I belong.
Ja, mooi verhaal. Lotte Broersma. Gelukkig is ze hier weer eens. Natuurlijk komt ze al jaren. Maar nou mij echt eigen werken. Dat ik nog via een mooi scroerskamp dus op Ibiza. En nou, het goede is dat ze de weg in gaat. Dus dan moet ze maar wegkomen met die fantastische muzikanten die ze 3 uur bij hier. Goed, Lotte Broersma. Samen even in Noorderwien. Daar hebben ze nou nog hele mooie evenementen ervoor. Je zet het al vast in de agenda. Zoek haar ze willen. Want deze poster vertelt eigenlijk een heel mooi verhaal. Een verhaal van geerwerken. Donsje, het Fries Symfonieorkest en dan ook nog een fanfare erbij. Ik denk dat verhaal moet ik graag wel even jaren van de mensen die in de organisatie zitten. Mechtelt van der Loo, mooiste best. Ja, dankjewel. Welkom. Ja, dankjewel. Vertel het me even. Dansen de wereld door. Ja. Wat is dit? Ja, wat is dit? We hadden een initiatief met Euterpe. Dat is de fanfareband uit het dorp. Bestaat al heel lang, zag ik. Ja joh, meer dan 100 jaar. Ja. Ja, daar kunnen wij niet aan tippen. Nee, dat komt nog wel. Ja, misschien wel. Nou, wij bestaan ook al 60 jaar, hè? Een beetje meer. Dus, en toen dachten we van, hoe leuk is het om een keertje samen te werken? En al pratend kwamen we erachter dat het ook wel ontzettend leuk was om dan nog een dansschool in te schakelen. Die zit ook in de gemeente Opsterland. En die geeft les zo'n beetje in alle omliggende dorpen en zo. En die zijn ontzettend goed in het maken van theater met dans. En vonden het heel leuk om met live orkesten samen te werken. Ja. En het leuke ervan is dat de kinderen die daaraan meedoen en ook de jongvolwassenen in aanraking komen met een levend orkest. En dus ook de instrumenten even van dichtbij zien en soms ook even vast kunnen houden of op kunnen spelen. En zo probeer je dan een beetje, nou ja, je weet maar nooit wat je aanraakt en triggert, zodat zij misschien ook eens een keertje een muziekinstrument oppakken. Ja. En andersom is het voor ons weer heel leuk om met jongere mensen bezig te zijn. Want dat is wel nodig voor de toekomst. Ja, ben ik helemaal mee eens. Nou ja, daar nodig ik die graag uit. Eerst maar even naar het muzikale deel. Want een symfonieorkest en een fanfare in elkaar komen. Ja. Van een leekzoen is dat vrij logisch. Je hebt wat blazers bij een beetje kleer. Maar dat is best pittig, liek het mij. Ja, het is ook een uitdaging. Want de blazers moeten echt wel gas terugnemen. En de strijkers moeten weer wat erbovenop leggen. Ja. Want anders vallen ze weg. En dan horen dynamiek eigenlijk het mij. Ja, het is waanzinnig als je het hoort. Het is heel imponerend. Bestaande stukken? Bestaande stukken. En diverse stukken ook. Dus stukken uit de film. En stukken uit de musical. En ook klassieke werken. Dus het is een beetje een potpourri. En uit verschillende landen. Vandaar ook Dansend de wereld door. Ja, maar wat is het een ingegrut verhaal of zo? Maak het zien als een soort muziektheater? Of zit er stukjes theater in? Of danstheater? Ja, het is danstheater. Het is op een theatrale manier dat je dans ziet. Er wordt dus wel degelijk een verhaal verteld. Ja, het is het verhaal. Want ik ben zo bezig met spelen dat ik nauwelijks heb gezien wat er op de vloer te zien was. Maar het verhaal is natuurlijk. Ja, het is eigenlijk geïnspireerd op de muziek uit verschillende landen. Dus je ziet wel een meisje met een koffer die gaat reizen en dan in al die landen terechtkomt. En dan de tango bijvoorbeeld laat zien. En ook weer een stuk op West Side Story. Daar wordt ook in gezongen trouwens door een van de danseressen. Dus het is een soort wereldreis. Ja. En dat wordt al je landen in 2 vaststellingen, leuk hè? Ja. Hoe vier ben je hem? Nou, het is volgende week de generatie. Ja, dus. Nee, maar ja, soms moet je van alles nog doen. Hè? De decors, de laatste stukjes, nog een repetitie. Ja, moest opeens nog een vloer onder het orkest. Dus, Ja, precies. Ja. Ik weet precies hoe dat soort dingen is. Ja. Maar ben je ready voor take-off of ja, niet? helemaal. Ja, nee, we hebben er ontzettende zin in, allemaal. Ja. Het is heel erg leuk om op zo'n weekend bezig te zijn met z'n allen. Ja. Hoe scoot zij iets in elkaar? Gist dan eerst de grote lijn met elkaar bepalen en dan stapje voor stapje? Ja, eerst de dirigenten en de organisatie en de choreografen gaan samen zitten. En dan gaan we het koppelen aan. Nou, eigenlijk was het eerst met de choreografen en toen later met de dirigenten. En dat los van elkaar ook. En dan later komt het in elkaar te passen. En dan doen we een repetitie met z'n allen. En dan zie je een beetje hoe het eruit gaat zien. Ja. En dan heb je dus 80 mensen die in het orkest zitten. En een stuk of 30 dansers. En dan gaan we dus volgend weekend los. Wauw, dat is toch helemaal te gek? Ja, fantastisch. Ja. Even naar die band. Wat voor leeftijd dansje daar dan? Vanaf 8 jaar konden ze auditie doen. En die audities waren in het begin van het jaar. En in de februarivakantie hebben ze een aantal dagen achter elkaar gewoon de hele dag door geoefend en het in elkaar gezet. En sindsdien kunnen ze ook thuis oefenen
aan de hand van filmpjes die zijn opgenomen. Zowel van de muziek als van de choreografieën. En dan hebben ze natuurlijk nog les gewoon bij Eierproducties. Ja, maar die doet de Doornsafdeling, hè? Ja. Wauw, wat een productie. Ja, ik kan me voorstellen dat het er naar Utjost, maar ik kan me ook voorstellen dat Bliet is het op Menje Mannen denkt het wie al jou oké zou, of net? Nou, het is wel altijd even bijkomen, de week daarna. Ja, dat is zo. Ja. Nog verder plannen, of is dit maar? Nee hoor, we zijn druk bezig met tot en met, zeker over een jaar hebben we al de programma's klaar eigenlijk. Ja. Het Fries Symphony Orkest. Zit al wel op een site. Even naar deze vaststelling. Het wordt 2 keer opvierd. Ja. Waar, wanneer, locatie, tijden, de meisjes er even schaamteloze reclame voor als worst? Ja, vind ik ook. Eerst zaterdag 22 maart. Dat is om 8 uur 's avonds. En het is dus ook een voorstelling die heel geschikt is voor kinderen vanaf een jaar of 6. En zondagmiddag om 3 uur. En het is in het revalidatiecentrum Lindestein. Die heeft hele grote sportzalen. Ja, maar dat was wel de roemte halen. Ja, en dan koppelen we de 2 aan elkaar. En dan is het een hele grote ruimte waar je tribune en alles neer kan zetten. Orkest en fanfare, staan erachter en voor de dansers? Of hij wij zijn helemaal achteraan. En dan de dans en dan het publiek. Beetje de klassieke opstelling, is maar. Ja. Wauw. Ja. Hoe oefen je dus? Ja, nog steeds hoor. Ja. Een geweldige voorstelling, weet ik nou al. En het enthousiasme is 200%. Een fanfare, een Fries symfonieorkest en dan ook nog een groep dansers bij elkaar scoren. Ja, dat joukje te doen. De kist is nog in. Binnen nog kaarten voor. Hoe kunnen mensen op kaarten komen? Ja, www.fso.frl. Nou, dat moet te doen wezen. Dankjewel. Alsjeblieft. En tot de volgende keer, want ze hebben echt fantastische dingen. Het is FSO dus, .frl. Jonge mensen, oude mensen, old school. Ja, Douwe de Vries is zo'n mooi verhaal. Mijn broer is al 15 jaar aan het musiceren. Ze hadden een band omheen te verzamelen. Ze waren net maar in de provincie. Maar dat Friesk, dat bloedt toch wel heen. Luister maar eens even naar Douwe de Vries live in Noorderwien. Leit een oude Bibel op de tafel. Een beetje zuurig en uit de tijd. Maar die oude Bibel op de tafel, die brengt mij altijd rond naar ieders tijd. Een uur of 6 mij zien allen om de tafel. De pan en de borden staan ook leer. En daartussen leidt die oude Bibel. Even stil, o jongens, bidden hongeer. Ik scheur huis nog zitten om de tafel. Dierbaar gebieden elke keer. Ik scheur hij toch lezen uit de Bibel. Even stil, o jongens, danken hongeer. Die tijd is oer, er kwamen naar je Bibel. Een knezer en moderner exemplaar. Goed nieuws voor u, maar net van de Bibel. Want die leidt nou ergens onder in de zwaar. Ik scheur u nog zitten om de tafel, oh ja. Dierbaar gebieden elke keer. Ik scheur hij nog lezen uit de Bibel. Even stil, oh jongens, danken honnen Heer. Ja, mooie liedje, verskes. En dat ik nog in het Fries. Maar een bijzonder verhaal. Als je dat had alles kan met dit album. Daar mogen we maar even op praten. Dit is Douwe de Vries. En dit is zijn broer. En meisje beiden best al een hele tijd heel creatief. Douwe, mooiste best, welkom. Ja, dank u wel dat we hier even wijzen spelen. Stel even de groep voor als worst. Ja, dat is, hier hebben we Rob,
Rob hiet Puik van achternaam en hij liek het op Freek de Jonge, maar hij is het net. We twijfelen even. Ja, en daar hebben we Ruud de Zwart, die echt even invalt nou, want uw verste gitarist, die moest wat doen bij het UVV, dus die had er een hoed vol om het te doen, maar hij doet het hartstikke goed. Ja, en dit is de broer, hè? Ja, Renze de Vries. Ja, klopt, ja. Ik moest hem een beetje helpen, Joertlie ook. Hoe lang jongen je al mij al koor? Je 15 hier nou als duo De Vries en De Vries ondernemerscabaret. Daar komt het eigenlijk bij. Ja, Oké, dat is de oorleiding in ieder geval. Nou ja, we moeten even naar het albumtap praten, want... Ja, eerst ben je de beste Friese mutens. Ja, ik ben een Friese mutent. Jim al, jij trouwens? Nee, zij halen in hun pakers en oerpakers ben Fries, maar zij ben echt uit Utrecht. Ja. En waar ben je zo? Ik ben in Driebergen. En waar ben je de broer? Ik in Driebergen. In dezelfde stritten. Ja, hè? Ja, dat is nooit toch. Dat hinden wij nooit toch. Dat weet bijna waar wij in zoen. En 15 jaar verliezen toch niet. We moeten zijn wat creatiefs doen. Ja, nou, wie eigenlijk zei van we gaan allebei een eigen bedrijf en we zitten wat in die crisisfases, dus er is een boel eenmaal aan de kop. Dus zijn we maar Vanessa eenmaal, we moeten er misschien wat van maatje, dat we de grappen doen maatje en saast een beetje begon. Ja, kijk. En toen begon je noemers te schreeuwen, maar ik bedoel een beetje in het Friesk en Granges of wie het alleen in het Friesk? Ja, wij hebben wel eens wat skreun in de Grinses. Want toen in onze puberjaren ben wij verhuizen naar Grins. Ja. Dus wij zijn nou eigenlijk een beetje Friese Grinses. Ik zeg wel eens, wij zijn een soort Bosnische Serviërs. Ja, zonder gedoe. Ja, zonder gedoe, ja. Dus... En maar ik eerst bij elkaar zitten en dan creëer je dus iets? Soms zitten we bij elkaar en verzinnen we ideeën. Soms komt iemand met ideeën, makken de oren door. Het is een beetje het... maar dan heel amateuristisch, maar het Lennon en McCartney die ideeën. Ja, als je maar lol hebt en mooie muziek, meidje. Ja, en dan komt het idee van een album. Ja, nou dat hoe gaan we dat uitwerken? Ja, nou het begon eigenlijk dat ik zei, ik ben 64, ik ben geen partner meer in het bedrijf, dus ik had tijd en ruimte om wat te doen. En ik ga altijd zijn, als je dan dingen in je kop hast en een kist het uitproberen, dan mag dat gewoon doen. Dan mag dat muziekje en dat hebben we dus ook dienen. En dat was eigenlijk wel heel mooi, maar er zit echt een verhaal bij. De eerste helft van het album ga ik dienen met Erik Teunissen. Maar die is vorig jaar in januari zitten verstoord, die hier een hersentumor. Het was niet gebeurd. Ja. En toen hebben we het tweede gedeelte gewoon echt met Patrick Drabe in een professionele studio dienen. En daar is het verschil soms echt wel een beetje heren. Er zit wat keukentafelwerk bij, maar er zit echt wat professioneler bij. Ja. Maar de combinatie wie naar us wel oké. En Q4? Nou ja, wij zitten in ieder geval al, Renze nog net helemaal, maar ik zit in Q4 van het leven, in het 4e kwartaal. Het is levenswijsheid. Ja, en in de business haast altijd in de Q1, Q2, Q3, Q4. Ik zit in Q4, maar een heel van de Veskes ben toch wel door Q1, het eerste kwartaal van het leven. Ja. Dat is waar het imprinten wordt. Ja, maar waar leidt de jeugd in Friesland? Wij zijn geboren in Jester-Nijtsjerk, boven Arnhem. En had toen een jaar of 10 in Hudde-Griep binnen. Okay. En toen moesten we... het land zo de kop, de provincie. Met Ruud. Naar Grinjes. Ja. Want hij had hier nog oorwerk in Grinjes. Zag je het vaak, hè? Ja, dus wij zijn, kist ik wel zeggen, Sudeten-Friezen. Ja, mooi, ja. Maar ja, uiteindelijk volle verder te lonen kan. Dat hier mij dat werk en het bedrijf te krijgen? Ja, dat had dan ik bij u te krijgen. Maar ja, dat er toch in het midden van loon wat meer te doen is. En dat is dichter bij de macht zit. En dat is dan toch wat groter ondernemerkist. En als je aan in Q4 zit, komt dan ook waarom of net? Ja, dat vrees altijd. Nou ja, ik ben hier al een hele prut in het heidlang gelukkig van mijn werk. Dus ja ik ben al heel waarom zoest haar steeds kennen. Ja, Douwe, hast je wel zo wagen om bij waarom te gaan naar het heidlang? Nee, altijd mat, prima. Maar ik ga Ben en ik ga de Pakersezen, die zitten al een keer om je heen. Ja. Dus dan ga ik altijd net hoeft, gewoon ik net weer waarom. Ja. Maar ja, dat bloost wel echt Fries. Dat zit er zat. Nou ja, ons maak ik net zo'n CD. Nee, dat is exact. En ik weet hoe was hij al Q1, de verhalen van vroeger. Ja, de Bijbel leidt op de tafel. De Bijbel leidt op de tafel, maar echt gewoon van in Hudde Griep, Veskezoer Ben, die bij mij op squallen zit, werd ik echt bij opzeg. Maar werd het net zo goed met oren is. Dat wien vaak die wien aan de baas op het Squalplein. Dus wel, die was en alles, grote bekje en de meester. Ja. Maar verder in het leven had ze er net zo makkelijk van maken. Daar ben je wat Veskezoer. Er zit een Veskeoer de Woordpiek. En dat kwam omdat mijn kameraden die daagden me wat uit. Dat ik vertelde dat ik mijn eerste famke hier achter het bushockey in Burgum. Nou, dan moesten we daar vanzelf voor aan. En dat is dit nummer voor. Dus zo kon die dingen een beetje. Mooi verhaal. Q4. Mooi. Ik hoop dat er nog een Q4 voorbij komt.
Ja, dat hoop ik eigenlijk zelf wel. Ik wel voor de tijd, maar ik ga ik wel wat ideeën om nog eens wat te doen. Maar dan moet ik wel even de jaren met mijn broer. Want alleen nog een heel album vullen, dat is wel een broek vol, ja? Ja, ik begrijp. Hoe maakt dat? De Barge Beatles, wat wit nou? Ja, bargebieden, dat zei ze met me altijd. Ja. Als we aan het eind van de dag, als er wat gedocht kwam, dan zei ze, geen babbelgoegjes. Aanstonds bargebied. Dus ik is Douwe de Vries en de Barge Beatles? Ja, dit ben ik een peer van de bargebietels. Ja. Mijn woordskaroet. Ja, nee, en wie ik wel mooi, die jongens in de studio, die moeten net weten, wat is dat bargebied? En ik laai het uit. En die begonnen later dan in de war van, zit dit eens even bargebieten? Of, hij is toch wel bargebieden, joh? Nou, dat is het wordt een heel verhaal op zich. En ik ga merken dat ik net langer alle Friesen weten nog wat bargebieden is. Dan halen we hem bij waarom en dan geven we iedereen uitlezen hoe het nou zit. Ja, nou, bargebied, dat is letterlijk als bargen, te volle bargen in een hok hast, dan moet je maar de eer naar te bieden. Dan krijg je gedonder. Maar en dat is hetzelfde hast als bijna aan het eind van de dag, ze ben vurig en ze ben wat on het injemmel in en dan begint er iemand te janken. Nou, dat is bargebied. En die man hebben we gewoon live hier in de studio. Nogmaals, zit er op een streaming dus? Ja, het zit op de stream. Ik kist hem gewoon op Spotify. En we hebben een website ook. Dus wat de meesten... Wat is het adres? Dat is douwedevries.fr. En nou, live in Noorderwien. Er staat een rijnboom voor redens hoe het grijf van is heid. Verderop lees het fijn en te wachtje op haar faam. Het rijnt er altijd als kind hek de zinnen. De stier leidt er net en us mem leidt er naast. En ik rieske toen er zei, ik ben on het eind. Hoe's net weer te komen, dat is vissen te vier. Ik kon toen niet zezen, dat wie me te machtig. Hij wie al jel wijs hemel, dat stjerne weer. De greften lezen vol, mijn riemen en teltjes. Van duizenden dichters die haar lippen verkrieën. Een verhaal zonder mening, zakkedel op de boeien. Maar het verhaal van uw huid blijft nog jaren bestaan. En ik rieske toen er zei, ik ben over het eind. Hoe's net weer te komen, dat is viesten te vier. Ik kon toen niet zezen, dat wie me te machtig. Hij wie al jel wijs hemel, dat is stjerne weer. De zinnen komt op. En de zinnen gaat onder. En het wetter van waard komt op en gaat tel. Maar een zoon kan het zezen, wat zil ik die missen? Op de tijd het hek opjouwt, bis niet je samen ziel. En ik rieske toen zei, ik ben on het eind. Hoe's net weer te komen, dat is viesten te vier. Ik kon doen niet zezen, dat wie me te machtig. Hij wie al jel wijs hemel, dat stjerne weer. Q4, oftewel Q4. Mooie cd van Douwe de Vries, zijn broer dus. En ja, die prachtige band die mijn naam had. Nou, ze komen maar eens weer om, want ze spelen wel eens mij een nog grotere band. Dus ik ben er wel heel nieuwsgierig naar. En ik mij het, en dat is ik mijn heel grote respect, toch ik wel een beetje old school nemen. Nou, aan het begin van het programma hebben ze al even er is echt new school today. Else Lena, ik ga ze al een paar bij radio draait. Ze komt vanuit de zin uit Ljouwt, ze werkt zich in Tilburg, tot de Rock Academie. En ze houdt uit alle windrichtingen van Nederland muzikanten bij elkaar verzamelen. Hoi, Else Lena. Leuk dat je er bent. Ja, dat vind ik ook. Dus ben je nou een Liefwaarder? Hoe zit het eigenlijk? Ja, ik ben geboren in Leeuwarden. Ja. En toen verhuizen naar Tilburg? Ja, eerst nog naar Rotterdam en toen naar Tilburg. Rotterdam? Ah joh? Ja. Vanwege de muziek? Ja, ik heb daar eerst de vooropleiding van Codarts gedaan en nu zit ik op de Rock Academie. Okay. Dus Codarts is het conservatorium in Rotterdam. Ja. Hast de in een oor maken en dan vervolgens naar de oren? Of hast je gewoon een orenkeuze maken? Nee, ik heb het allebei afgemaakt. Ja. Wauw. Ja. Altijd met muziek bezig al? Ja, sinds ik 5 ben, toen ben ik begonnen met viool spelen. Maar toen ik 11 was, ben ik in één keer geswitcht naar de popmuziek en liedjes schrijven en zingen. Dus
Ja. Je waren praten. Stel hem de band voor. Art op de piano. En dit is Skip, oftewel Skipper. En dit is Jacqueline op viool. En Cas op de bas. En Matthijs achter de drums. En ze komen echt uit alle hoeken van Nederland ook, hè? Ja, waar kom jij? Jij komt uit de buurt van Zeeland. Ja, Berg op Zoom. En we hebben Utrecht. En we hebben Oosterwijk. Ja. Vaste band of een gelegenheidsformatie? Hoe maakt het zin? Nee, het is wel een vaste band. Ja. Ik ben een vaste violist. Hoi. Hi. Klassiek, pop, beide. Doe je één van de twee? Heb je een keuze gemaakt? Wil je geen keuze maken? Ik studeer nu klassiek viool in Amsterdam. Maar ik ben gaan merken dat ik popmuziek ook erg leuk ben gaan vinden. Ja. Dus ik vind de keuze heel moeilijk om te maken, omdat ik het beide heel erg leuk vind. Maar ik probeer wel meer popmuziek te doen, omdat daar echt... Ik vind het echt heerlijk om met zo'n band te spelen en echt in die muziek te zitten. Okay, maar toch ook met klassiek bezig. Wat doe je dan? Grote orkesten of juist klein kamerorkest? Wat doe je het liefst of wat doe je het meest? Eigenlijk van alles wat. Ik heb een aantal projecten gedaan waarbij ik in een groot orkest speel. En ik heb ook met het Ricciotti meegespeeld. En dat is dan een orkest, maar dan kleiner. En dan spelen we overal. Maar ik heb ook kamermuziek gedaan met nu een Brahms trio. Met piano en hoorn. Oh, klinkt geweldig. En dan komt Else Lena en zegt, ik heb een idee. Hoe werkt dat bij haar? Mag je het zelf allemaal invullen? Of heeft zij de partituur al klaar te liggen thuis? Zij heeft de vioolpartij al geschreven. Ja. En als ik eventueel wat suggesties heb, staat ze er helemaal open voor. Ja. Dus dat is een hele fijne samenwerking. Maar ze schrijft het wel uit dus? Ja, ze schrijft helemaal zelf. Jeetje, doet ze dat voor alles? Nee, niet voor alle instrumenten, maar sowieso wel voor viool en piano. Oké. Ja, wauw. Ja. Dat is hard werken dus. Ja. Ben je altijd met muziek bezig? Ja, denk het wel. Sowieso in mijn hoofd. Ook als ik niet bewust met muziek maken bezig ben, dan ben ik ook altijd bezig met teksten en ideeën. En dan als ik iets zie, denk ik, oh, hier kan ik misschien ooit iets over schrijven of zo. Dus het zit altijd wel ergens in je hoofd. Ja. Nou ja, dat is het verschil, hè, tussen twee verschillende muziekopleidingen. Waar is het meest doen? Of vult het elkaar aan? Dat is echt... Het vult elkaar denk ik wel heel erg aan. Ik denk, het is ook een beetje je ontwikkelt je zeg maar steeds meer. En ik heb ooit iemand horen zeggen, als muzikant moet je eigenlijk zo lang mogelijk eerst oefenen en zo oud mogelijk worden en zoveel mogelijk ervaring opdoen en dan ga je goede muziek maken. Wat weer heel anders is bij bijvoorbeeld een kunstvorm als dans. Dan wil je eigenlijk zo snel mogelijk al er zijn, zeg maar. Dus dat vond ik wel een mooie uitspraak. Want jouw nummers, er zit wel drama in. Het gaat wel over het leven, hè? Ja. Daar hou je van? Ja, kan. Het is meeslepend. Ja, klopt. Het is wel een beetje drama soms, maar dat is het leven ook, hè? Ja. Maar zit je dan ook echt bij het schrijven, je helemaal in te leven? Ik weet het niet. Het komt gewoon... Ik ben gewoon heel erg een gevoelsmens, dus ik voel gewoon heel veel en dat gaat gewoon ook in mijn muziek zitten. En ik vind het ook heerlijk om dat op die manier te uiten, zeg maar. Want ik ben eigenlijk... Als persoon ben ik niet per se heel goed in mijn uiten of dingen zeggen, maar in mijn muziek wel. Dus dat is voor mij een hele fijne manier. Gewoon een echt artiest dus. Ja. Toekomstplannen? Ja, gewoon voor altijd muziek blijven maken, liedjes schrijven, spelen. Ja. Meer de popkant uit, of ook misschien kleinkunst zou ook nog wel kunnen, hè? Ja, er zit er wel wat tussenin een beetje. Ja, het lijkt me wel heel vet om een keer een theatertour te doen. Bijvoorbeeld om in theaters te spelen met een strijkkwartet. Of een keer met een... dat is echt wel een grote droom van mij. Een keer met een orkest spelen. Dat lijkt me heel vet. Je brengt regelmatig singles uit. Ja. Vrij recent ook weer. Ja, klopt. Geen naam is 14 maart uitgekomen. Ja. Gaat het nummer er ergens over? Ja, het gaat over seksueel geweld richting vrouwen. Ja, het is een zwaar thema. Geen naam. Het heet Geen Naam, omdat de vrouwen die dat overkomt, zeg maar, eigenlijk onmenselijk worden behandeld. En de dader eigenlijk niet hun ziet voor iemand die een naam heeft en ook gewoon een leven en bestaan. Dus daar komt de titel vandaan. Zijn er dingen waar je je dus mee bezighoudt, wat er in de wereld gebeurt in de maatschappij? En dit soort misstanden? Ja, heel veel. Okay. Ja. En dan mooie muziek maken. Ja. Kom je weer? Ja, leuk. Met of zonder band, maakt me niet uit. Meenemen, fantastisch dat jullie er waren. Ze ben nog net voort. Nee, wat is het live speelingbuus hier in de studio. Ik ben er heel erg blij mee. Vind een geweldig talent, fantastische stem en geweldige muzikanten. Else Lena, live in Noordwien.
Sluit je kwetsbaarheid maar op. Het is tijd om te staan tussen mensen die vermomd wel alles voelen, maar doen net alsof het geluk hangt in een kast. Doe iedereen na, luister naar hij zegt. Kom onder me staan, ik ben hier de baas. Alles gaat goed en dat heb ik voor jullie gedaan. Blijf zo klein mogelijk tot de laatste adem ben. Zo bang dat ik in stukken breek en vergeet mezelf te lijmen. Oh, daar ligt een vrouw vol bloemen te sterven in de zon. Ze lacht naar iedereen, niemand lacht met haar mee. Oh, daar ligt een vrouw vol bloemen, precies zoals het ooit begon. Helemaal alleen, ze lopen langs haar heen. Zo bang dat ik in stukken breek en vergeet mezelf te lijmen. Oh, daar ligt een vrouw vol bloemen te sterven in de zon. Ze lacht naar iedereen, niemand lacht met haar mee. Oh, daar ligt een vrouw vol bloemen, precies zoals het ooit begon. Helemaal alleen. Een vrouw gevuld met bloemen, ze had zoveel kunnen zijn. Kan ze voor zich te verstoppen, voor de wereld en zijn pijn. Een vrouw gevuld met bloemen, ze had zoveel kunnen zijn. Kan ze voor zich te verstoppen, voor de wereld en zijn ver weg. In een land woont een meisje zoals ik zorg voor haar. In haar ogen schuilt een ijskoude blik. Ze zegt, hier ben ik veilig, toch ben ik heilig, toch. Hier ben ik veilig, toch ben ik heilig, toch. Ze kijkt om haar heen, is nooit echt alleen. Er is altijd een ander die daar om de hoek naar haar vrijheid zoekt en het wil verbranden. Zo verandert liefde steeds van kleur, worden haar dromen hard verscheurd door een man die niet tegen verliezen kan. Ze stapelt alles op, haar dromen op een hoop zo groot. Er liggen vrouwen in de goot en hij jaagt ze naar de dood. Geen naam, ze doet haar ogen
Zij heeft geen gezicht als hij de daad verricht. Ze heeft geen naam. Ze heeft geen naam. Zij bouwde een muur van haar angst en sluit zich af. Eenzaam berouwt ze de vrouw die ze ooit was. En het is zo stil in haar. Ze durft niet te slapen, want in haar dromen is hij telkens weer bij haar. Hij raakt haar aan, ze doet haar ogen dicht. Als hij de daad verricht, als hij de daad verricht. Hij raakt haar aan, ze doet haar ogen dicht. Als hij de daad verricht, als hij de daad verricht. Geen naam, ze doet haar ogen dicht als hij de daad verricht. Geen naam, zij heeft geen gezicht als hij de daad verricht. Ze heeft geen naam. Ze heeft geen Wauw, wat een stem, wat een talent. Else Lena, ja, van origine dus uit Ljouwert. En via Rotterdam dus in Tilburg te lonen kwam. En gelukkig hier weer in de Noorderwind-studio. Maar ja, vind ik fantastische nummers. Ja, wat een overgave. En prachtig hoe ze dat eigenlijk zelf helemaal bij elkaar organiseerd had. De band, de nummers. En ook productioneel doet ze zelf een heel soort. Goed, hoe talenten sprutsen trouwens. We gaan even richting volk. Aan het begin van het programma gaan we al even een nummer van haar zien. Haar artiestennaam is Merulsa. Merulsa. Hoe moet ik dit nou uitspreken? Merulsa. Merulsa. Ja. Echte naam Merel, maar we houden je artiestennaam maar even aan. Want je moet wat bekender worden, vind ik. Nou, dankjewel. Ja, hoop ik ook op. Ja. Je speelt al een tijdje. Ik speel al een tijdje. Ik ben op mijn 11e begonnen. Met gewoon rustig nummertjes schrijven, gitaar spelen. En vanaf mijn 14e begon ik ook een beetje op podia te staan. Eerst begon ik met kunstbenden. Dat is misschien bij jullie wel bekend. En daar ben ik toen op mijn 15e landelijk derde geworden. En toen begon het wel een beetje te lopen. Dat ik ook op andere festivalletjes kwam. En zodoende. Ja, sinds de corona ben ik er weer helemaal aan het opbouwen. Was dat voor jou ook zo'n dip, die periode? Ja man, ja, dat was echt niet leuk. Nee, ik had ook allemaal festivals wel staan al waar ik zou gaan optreden. En dat gaat allemaal niet door. Dat is natuurlijk heel erg jammer. Maar ja, goed, het was niet anders. Nee, gelukkig herstelt het allemaal weer een beetje. Over festivals en optredens gesproken. Ik zie dat je wel met band op stap bent. Je zit hier vandaag solo. Wisselen je dat wat af? Of ben je toch veel meer met de band op stap? Dat verschilt heel erg. Ik ben sinds kort met de band begonnen. Omdat grotere organisaties met grotere podia mij vroegen van... Goh, kan je ook met band komen? Wat is natuurlijk leuker dan dat je er helemaal alleen zit. Dat je wat meer aanvulling hebt. En zodoende heb ik bandleden gekregen. En dat heeft zich dit nieuwe jaar heel erg gewisseld. Omdat mijn oudere bandleden nu heel erg druk zijn met conservatorium en andere dingen. Dus ik heb nu sinds kort nieuwe bandleden. Alleen, ik dacht om hen nu al mee te nemen. Volgende keer? Nou, graag als je me wilt. Ja, dus een introductie optreden. Dan gaan we volgende keer het uitbreiden. Maar nee, ik vind jou echt... je tokkelt fantastisch. Je hebt een fantastische stem. Je noemt het zelf easy listening volk. Mag ik? Ja, ik ben niet zo van de hokjes hoor. Maar... Nou ja, ik dus ook niet. Ik vind het wel heel relaxed volk eigenlijk. Ja, dat. Mensen hebben het wel eens beschreven als graslichtmuziek. Nou, dat vind ik wel een mooie term. Ja, dromerige graslichtmuziek. Ik heb ook wel nummers die met band wat meer uptempo zijn en echt pop. Maar vooral de folk en de Keltische kant trekt mij heel erg aan. Ik heb nu ook een fluitist erbij. Dus dat gaat ook een enorme
een heel erg positief beeld hebben op mijn muziek, denk ik, voor podia's. En ook in het Nederlands. Ook in het Nederlands. Ja, ik heb niet heel veel in het Nederlands, maar ik merk, omdat ik vroeger als kind altijd poëzie schreef en gedichten, en dat was allemaal in het Nederlands, dat ik me toch ook wel naar de Nederlandse taal getrokken voel om daar zo nu en dan een liedje over te schrijven. Dus zodoende. Ja, en dit nummer wat ik net heb gespeeld over in het Nederlandstalige Afstand, heet hij. Die gaat ook in mijn nieuwe album komen. Dus ik dacht, het is wel mooi om dat nu alvast even te promoten. Ja. Mag altijd. En daarvoor ben je hier ook. Promoot jezelf. Je bent nogmaals fantastische zangeres. Dat tokkelen, hoe heb je dat jezelf aangeleerd? Ja, dat begon gewoon vanzelf. Leek me leuk. Was aan het experimenteren en toen kwam ik vind het echt heel, gewoon goed. Dank je. Ja, top. Ja. Nou ja, over tokkelen gesproken. Aan het eind van je gitaar, daar hangt een prachtige dromenvanger. Je vertelde me net voor het interview heb je inmiddels heel veel van? Klopt, ja. Is het belangrijk voor je dat je er een dromenvanger bij hebt? Nou, omdat het natuurlijk ook dromerige muziek is, vind ik het natuurlijk ook heel erg mooi dat dat centraal hangt aan mijn gitaar. Ja. En ik vind het gewoon hele mooie dingen. Het is een beetje spiritueel, gewoon. Je hebt een hele verzameling, begrepen. Ik heb een hele verzameling. Ja, als mensen eenmaal doorhebben dat je het leuk vindt, dan krijg je ze. Dus ik heb er zo'n 24 in mijn kamer hangen. Dus het is nogal vol. Ja, ik krijg steeds whisky. Maar hou het maar bij dromenvangers. Ja. Het woord vat alleen een album. Met andere woorden, druk bezig. Wordt dat een soort bandalbum of toch een soort singer-songwriter met z'n nu nog wat band? Ja, het verschilt heel erg. Ik heb nummers waar de band heel erg in uitspringt. En ik heb ook een paar nummertjes die echt heel klein gehouden worden. Dus het is een mooie variatie van alles. Ja. Zie je nog een nummer aan hier in de studio? Merulsa, zal ik eens vinden op de streamingchannels. Dus zit ik er even bij. Mooie clips erbij. Ik daag je echt uit om weer terug te komen met een band. Heb je al een planning voor dat album en dat soort dingen? Ja, ik wil dit jaar sowieso gaan uitbrengen. En ik hoop eind april mijn eerste nummer eruit te hebben. Wij gaan contact houden. Zie ik je haar op internet en ik ben blij dat ze er is. Ik zit al vast. Dit wie Noorderwind. Nou, wie ben ik gewoon bij met al die nieuwsgierige artiesten. Bedankt voor het zien, voor het harken. We zijn er Torreweeks tussen 6 en 7 op de radio. www.youtube.com/Noorderwind en op alle platforms. En natuurlijk op televisie elke wijsjanne en mijn herhalings. En dit is nog een keer in Noorderwind live met Rolsa. Alles is mooi op een afstand, niks te zien als jij met je pracht praat. Maar onder dat goud zit pijn en verdriet. Alles is mooi op een afstand. Je hoeft niet te liegen om te winnen, hoeft niet te zoeken om te vinden. Wat je ook wilt, je zal het zo niet krijgen. Nog alles is mooi op een afstand. Kom, neem me mee naar de plek toe waar je zelf zijn nog echt bestaat. Kom, neem me mee naar een wereld waar de vrede nooit overgaat. Kom, neem me mee, laat me zien dat de liefde mij niet verlaat. Kom, neem me mee. Ik voel de vrijheid die ik aan wil gaan. Mensen, het is tijd om te leren. Jezelf zijn is geen kwal, maar prijs. Het is toch niet waar wat uiterlijk telt en belangrijker is dan het hart. Zelf zijn nog echt bestaat. Kom, neem me mee naar een wereld waar de vrede nooit overgaat. Kom, neem me mee, laat me zien dat de liefde mij niet verlaat. Kom, neem me mee, ik voel de vrijheid die ik aan wil gaan. Vragen naar zat jou ooit echt tegen? Voel eens hoe de wind nu draait. Spiegels laten jouw hart beven. Kijk eens naar jezelf, want bij jou is alles mooi op een afstand. Niks te zien als jij met je pracht praat.
Maar onder dat goud zit pijn en verdriet. Alles is mooi op een afstand. Kom, neem me mee naar de plek toe waar je zelf zijn nog echt bestaat. Kom, neem me mee naar een wereld waar de vrede nooit overgaat. Kom, neem me mee, laat me zien dat de liefde mij niet verlaat. Kom, neem me mee, ik voel de vrijheid die ik aan wil gaan. Kom, neem me mee, laat me zeggen dat afstand niks mooier maakt.